welkom bij de Europa-reisvlog. We zijn nu in Bad Bentheim. Genau. Mijn mama heeft een chocolademelk voor mij gekocht. Een cacao bitte. Nou, mocht ik het inpakken? Oh, het inpakken. Ik ben daar woensdagavond mee begonnen en tot bij Sophie thuis ben ik daarmee bezig geweest. Het uitpakken. Ik baal een beetje. En op slag aan de basis kan dat ook weer komen. Nou, wij halen echt iets bij opvoeding. Uitpakken, inpakken, dingen weer terug doen en niet meer meenemen. En ja, het was gewoon dramatisch. Ik was heel onzeker over wat ik allemaal mee moest nemen. Want ik wilde eigenlijk zo weinig mogelijk. Ik dacht, we gaan alleen maar door Europa. Je kan daar alles kopen wat je nodig hebt. Maar toch ga je je zorgen maken en dan ga je toch te veel meenemen. Ik ben heel benieuwd hoeveel te veel we mee hebben. Ik heb te veel kleren mee, maar ik kon... Ik ook, maar ik dacht ook, je weet wil niet niet- wat je kan ja, verwachten. en ik wil niet elke dag hetzelfde aan. Nee, ik ook niet. Ja. Vinden we ook niet leuk voor de kijkers, hè? Nee, het is Die niet willen leuk ook voor de gewoon kijkers. een Die beetje willen variatie ook zien. een beetje Moet afwisseling. jij... We zijn aangekomen en we hebben de maaltijdsalade buiten opgegeten. Vakantie, En wij gaan nu de tram opzoeken. Ik denk dat ik al weet waar die is. En dan gaan we naar het hostel. Ja! Een hele goede morgen, mensen. Het is, hoe laat? Het is middag. Het is 1 uur of zo. Geweest al. Maakt niet uit. We zijn al, ik ben al wel sinds 11 uur wakker. Maar ik ben heel lang blijven liggen, want ik dacht dat Manon weg was. Want kijk, ik zal even de kamer laten zien. Hier kom je binnen. En dan is hier mijn bed. Dus iedereen ziet ook meteen mij. Dan is hier Manons bed. Hier mijn bed. Ja, blij mee? Heb je lekker geslapen? Het ligt echt heerlijk. Ja, ik heb heerlijk geslapen. Mooi. En dan zijn hier nog 3 stapelbedden. Helemaal leuk. Dan hebben we hier ons uitzicht. Dit is Rosenthaler Platz, geloof ik. Ja, het staat daar ook. Hé, dit is gewoon een bushalte hier, joh. We zijn trouwens gisteravond uit geweest, vandaar dat we zo laat wakker waren. Met wie? Richard. Richard. Wij stonden bij de metro, onderweg naar een club. En toen begon die tegen ons Dat is de club. voor toeristen. Ja. Richard die zei, daar moet je niet heen gaan. Ik ga hierheen, ga met mij mee. Dus dat hebben we gedaan. We hebben de rest van de avond vrij weinig gezien. Ja, hij kwam een paar keer nog langs. Maar hij wilde niet naar de muziek waar wij heen wilden. Dan zei hij weer, oh nee, ik ga naar boven. Ik ga naar boven. Want daar was de techno. Maar ze hadden best leuke muziek. Ze hadden goede muziek. We hebben ons echt vermaakt. Ja, het was echt heerlijke En muziek. hoe laat zijn we naar huis gegaan? 1 uur of 4? Ja, 4:30. 5 uur waren we thuis. Ja, dat was helemaal leuk. Maar goed, we gaan vandaag, ik weet niet, ja, we gaan naar de Decathlon voor zo'n klein handdoekje voor Manon. Hé, is dan- dat niet het handdoekje wat ik moest hebben? Zoiets? Ja, die heb ik ook. Nee, En we gaan naar de Mediamarkt voor een extra accu, want ik ben al mijn accu's vergeten in Utrecht. En we gaan met bus 100. 100! Iedereen verstaat ons hier. Ja, iedereen verstaat het, dat is een beetje vervelend. Heel leuk. Oh. Nou, ik had zomaar iets onaardigs kunnen zeggen over die Richard gisteren, maar ineens zei hij tegen me: just so you know, I can understand you because Dutch is similar to German and I speak German. Oké, we hebben een ijsje. Wat heb jij? Ik heb strawberry en cranberry. Die overigens heel lekker is. Ik hou niet van aardbeienijs. Maar dit is echt heel lekker. En pistachio Nog wat, hè? bronte. Ik weet het niet. Pistachio. Ja, zoiets, ja. En ik heb passievrucht en perzik en Sage. peach en sage. Salie. Oké. Nou, dus. En we zijn onderweg naar bus 100. Want de kunnen we de hele dag Decathlon en de Mediamarkt die waren dicht. En we kunnen we de hele dag in de bus chillen, want we moeten even relaxen. En meid, vooral deze hier. Vooral deze. Heerlijk. Dag mensen. Hi. Wat hebben we allemaal gedaan? We hebben in de bus gezeten, was enig. Sindsdien ben ik een beetje heel erg moe. Ik weet niet hoe het met jou zit. Ja, ik ook. Maar jij was al moe. Ja. Hij is niet beter geworden. Nee, nou, het was net even beter. Ik moet zeggen dat ik me hier ook wel kan vermaken. Het is hier echt lekker cool en gezellig en rustig. Dus dan heb ik niet zoveel last van de vermoeidheid. Maar ja, prettig is het niet. En we hebben dus hier zitten picknicken. Aan het water.
Heerlijk rustig. Net voorbij de Tiergarten. Berlijn is top. Ja, Ja, we zijn helemaal fan. ik ben helemaal onder de indruk. Ik vind het echt een heerlijke stad. Hi. Hoe laat is het? 6 uur, 7 uur, ik weet niet eens. 's Avonds. We hebben ons gisteravond weer uitermate vermaakt. We waren Iets te vermaakt. in de hostelbar. Omdat die om 12 uur dicht zou gaan en wij wouden op tijd naar huis. Maar de barmanager mocht ons nogal. Dus die is tot 4 uur open gebleven. In de bar hebben we Italiaanse Exploding Kittens gespeeld met Fransen. Dat was helemaal leuk. En Ja, dan- dat was heel leuk, maar ook heel moeilijk. Ik snapte er niks van. Sophie ook niet. Nee, Ze zijn allebei geëxplodeerd. ik ben... Ja, maar ik kom mezelf Oh, je hebt nog redden. gewonnen trouwens. Ja. Je hebt gewonnen. Gewonnen. Samen met iemand anders nog. Die had ook gewonnen, want het Ja, spel dat- was dus niet voor 6 personen. In de bar hebben we nog heel leuk met de barman naar metal geluisterd. Dat was een metal liefhebber. En een van de mensen waarmee we dat spel hadden gespeeld was ook een metal liefhebber. Dus die had elkaar helemaal gevonden. Dat was heel gezellig. Daarom mochten we ook tot 4 uur blijven. En daarna zijn we nog naar een restaurant geweest. Een Italiaans restaurant. Dat was niet gepland of zo. Nee, die was ook al gesloten, maar we mochten toch naar binnen. En in het Italiaanse restaurant kregen we dansles. En hebben we gedanst. Dat is heel leuk. We kregen nog een drankje. Limoncello. Ja, van Francesca. Zo heet ze blijkbaar. Oh. Dus ik net aan denken weer. Dat had ik niet meegekregen. Nee. Hey Ron. Waar zijn we? Ik weet niet precies waar. We zijn in Kreuzberg in Berlin. Und wir haben schön gegessen. Sorry. Entschuldigung. We hebben het heerlijk gegeten. Een enchilada en een tofu burger. Het was echt klasse. Heel erg lekker. We gaan straks terug naar onze plek, naar ons hostel. En gaan we daar nog even zitten op een terrasje. Oh, ja, op een terrasje bij. En onze reisdagboekje bijhouden. Zin in. Er is weer heel veel gebeurd wat erin moet. Wat zijn we aan het doen? Ik wil graag een ring. Ik ga Sophie eigenlijk ten huwelijk vragen. Oeh. Ja, nu moeten we kiezen en ik weet al welke ik wil. Nou, Nee, is toch goed? Wacht Je even. hebt toch zelf gekocht? Wacht maar even. Meine Liebe, meine allerliebste Sophie. Ja, mijn allerliebste Manon. Weil wir on unsere anniversary trip gegangen sind, möchte ich gerne etwas fragen an dir. Meine liebe Sophie, liebe Sophie, willst du mit mir trauen? Bitte. Ja. Ja? Gewonnen? Oh mein Gott! Oder möchtest du gerne diese Ring? Ich habe zwei gekauft, weil ich nicht war. Diese ring is meer... Ich liebe dich. Ik liebe dich ook. Dag dames en heren. Manon is ook aan het vloggen. Ze hebben hier een museum voor David Hasselhoff. Moet je zien. Knight Als we wakker worden in bed en we kijken naar links, dan is het eerste wat we zien het hoofd. Ja, dat is ook David Naast Hasselhoff. elk bed hangt een klein fotolijstje met zijn gezicht. Waar ook nog een spotje op staat, een beetje. Dus ja. Oh, is hij van Baywatch?
Sophie! Ja, ik ken die helemaal eigenlijk niet. Baywatch! Ik bedoel, ik heb wel eens van hem gehoord. Is hij van Baywatch? Sorry. Kijk hier. Oh, kijk, zo'n klein autootje. Dat is helemaal iets voor mij. Er is een campagne. Een campagne waarvoor? Facebook.com/David Hasselhoffstrasse. Oh. Dus ze willen de straat... De David Hasselhoffstrasse. David is een superhero. Het is trouwens... Dinsdagochtend, 10:30 ongeveer. En we gaan nu naar de Berlijnse muur. We zijn vroeg een soort van opgestaan. Maar we doen het rustig aan. We kunnen niet 3 weken lang heftig. Nou, we zijn nu bij een soort van memorial gedenkplaats van de Berlijnse muur. Waar nog een stukje staat, dat is toevallig dit. Er staat best wel een hoog stuk daar ook. En dit is bij een metrostation, de Bernauer Straße. En er staan hier allemaal foto's van hoe dat metrostation is afgesloten en zo toen de muur opgezet werd. Dat is wel heftig. En ook informatie over mensen die er overheen zijn geklommen en dat soort dingetjes. Ja, het is niet alleen een stukje muur. Het is Nee. ook informatief. En daar, wacht. Daar staan allemaal van die palen. Ja, wij En dachten Dat de grens was. ja, de grens of het hek wat voor de muur stond. Misschien is het een hek. Volgens mij wel, ja. Het hek wat ervoor stond, een paar meter ervoor. Ja, het is best wel indrukwekkend. Ja, best wel. En wij denken ook dat dat Oost-Berlijn is en dit West-Berlijn. Oké, wij denken toch dat we in Oost-Berlijn zijn. Want wij staan hier. En dit is West-Berlijn. Dus dit is Oost-Berlijn. Dus ik denk dat dit Oost-Berlijn is. Vrienden. Dag vrienden, dag vrienden. Wij zijn op dit moment bij Vliegveld Tempelhof. En het is een hele interessante historische plaats blijkt. Wij dachten gewoon, we gaan leuk picknicken. Maar Manon heeft net wat informatie opgezocht, dus daar gaat ze jullie nu wat over vertellen. Ja, het is echt indrukwekkend, de plek. Wij liepen net ook, wij wilden graag naar het park eromheen om even te picknicken. Maar wij hebben zo lang gelopen voordat wij in de buurt kwamen van een park. En nu weten we waarom, want de hele lengte van deze vluchthaven is 1,3 kilometer. Ze zeggen dat je er ongeveer een uur over doet om helemaal om het gebouw heen te lopen. Dat hebben we gemerkt. Het is ook een van de grootste gebouwen in Europa. Op het Pentagon en het paleis van de koning van Boekarest na. Ja, het is een van de grootste gebouwen van de wereld dan, of niet? Nee. Ja. Heel groot, echt heel groot en indrukwekkend. Nu blijkt dat... Oké, ik heb het opgezocht, hè. Dit is door Hitler gebouwd. En het bouwen hiervan is gestaakt omdat de Tweede Wereldoorlog uitbrak. En het is toen gebruikt door de nazi's. Ja, ze hebben bunkers en weet ik veel wat. Er zit een schuilkelder in van alles. Maar na de Tweede Wereldoorlog is het door de Amerikanen gebruikt als basis. Omdat toen de Russen en zo bezig waren in Berlijn. Gedoe. Toen hebben de Amerikanen dit dus gebruikt als basis. Omdat dit de enige begaanbare weg was naar dit deel van Berlijn. En dan konden ze medicijnen en eten en zo importeren. Elke minuut landde er wel een vliegtuig met spullen die ze nodig hadden. En er zit ook een basketbalveld in en een bowlingbaan. Ook interessante info. Ja, het is zo groot ook. Het is zo mega. Het is echt bizar. We hebben er nog wel wat leuke fotootjes van. Wie weet komen die nog wel in de vlog, weet ik niet. We gaan het zien.
En tot 1993 of zo hebben ze daar gezeten, de Amerikanen. En daarna is het gewoon een vliegveld geworden. In 2008 is het gesloten als vliegveld, omdat het te veel, vanwege milieuvervuiling. En het was toen een van de kleinste vluchthavens van Berlijn. Terwijl in 1922 was dit een van de allergrootste vluchthavens van de wereld. Samen met Amsterdam en Parijs en zo. En Londen. En nu is het dus een van de allerkleinste in Berlijn. En het is dus gesloten, want het was niet meer rendabel om het open te houden. En nu is dit dus deze hele, waar alle landingsbanen en zo zijn, dat is helemaal open. Daar kan je dus, dat is dat park, daar kan je helemaal rond. Je hebt hier een basketbalveld, een beetje, ja, ik dacht dat het een beetje sociale werkplaatsenachtige dingen waren. En hier komen mensen om te barbecuen, om van alles te doen. Ik zal even wat laten zien. Ik kan het niet heel goed zien, maar dat is dus het gebouw, een stuk van het gebouw waar we het over hebben. En daar... Het loopt een beetje zo schuin in een hoek. We zijn net helemaal daar om het gebouw heen gelopen. Flink lang ook. Flink lang. En daar is circustenten. Die circustenten. Ja, een soort van kunstenaars zitten daar misschien. Allemaal gekke creaties. Ja, creaties. En wij zijn dus aan het picknicken. Tenminste, we hadden leuk een broodje gekocht en zo. Maar omdat we zo lang moesten lopen, hebben we daar wat te lang over gedaan. Maar we hebben wel aardbeidjes. We hebben... hoe heette dit ook alweer? Brombeeren. Brombeeren. En, heel belangrijk, babybel. Waar gaan we heen? Naar het Holocaust Monument. Eindelijk. Ja, het stond op ons lijstje. We hebben nog, als we daar zijn, nog maar iets van 20 minuten of zo. Voor die dit Maar we gaan het zien. Ja. Waar gaan we heen? We zitten nu in een trein, hè? Ja. Een echte trein. We hebben echt alles gehad. Treinen, bussen, metro's, tram. Snelmetro, heb ik ook vaak genomen. Nou. Vaak, nou ja. In ieder geval top. Helemaal leuk.